Hallo Parkstad en welkom bij een nieuwe RTV Parkstad live sessies vanuit de Oefenbunker. Ja, deze keer hebben we Durley van Kalhei en dat is een hele bijzondere band. En waarom dat zo is, dat ga je dadelijk horen en zien. Ja, veel plezier. In de cup, dus ik onder de gade met mijn shirt. Mijn ogen leeft net in de kwatsch, dus ik kom er lekker in met een toetje braats. Ik ben gek op Bloemendrecht, ik ben gek op Bloemendrecht. Ik ben gek op Bloemendrecht, ik ben gek op Bloemendrecht, yeah! Ik hol een broertje uit de kast en mijn vrouw houdt zo'n lange tuutje vast. Ik drink het met het testgetier, want bij de Bloemendrecht dus het toch niks meer. Ik ben gek op Bloemendrecht, ik ben gek op Bloemendrecht. Ik ben gek op Bloemendrecht, ik ben gek op Bloemendrecht, yeah! Ja, klei of lus of zand is niks. Kom ik niet aan met de wieks. Er is maar één ding wat niet smaakt. En dat is mijn Bloemendrecht zelf gemaakt. Ik ben gek op Bloemendrecht. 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 Hey! Ik ben gek op Bloemendrecht. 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 Yeah! Bloemendrecht! We willen leven jong voor jongen werken op de koel. Hou toen als ik ze met hem en hou een grote moe. Kunnen ringen op de koel was al snel geschied. Geen hoeft te schuppen, is maar enge die dat deed. De oma leven met Milan, die hou nog maar in na. Ook wenn we niet aan het werken hoor, hoe dan doe je daar? Salami, dat geht niet goed, die is koud bis op de knol. Ik denk ik bel mich Madeleine en bestel mich Vasseloor. En dan gaat ze schuppen wel, dan weer de poepen liggen wel. En dan gaat ze schuppen wel, dan weer de liggen wel. En dan gaat ze schuppen wel, dan weer de poepen liggen wel. En dan gaat ze schuppen wel, dan weer de liggen wel. Goelie woor al jaren zou, de leiden kon niet stom. Met ergens geen geschuppen vol, daar zat de boven erop. Wie lang dat dan moet horen, dat vonden
zat toen zijn chimpansie, hou het wel gehad. Daar dan al die luchters die je hou gezien. Het is een loog, blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is nog niet zo stier. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer de koepel leggen wel. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer de leggen wel. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer de koepel leggen wel. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer de leggen wel. Het is een loog en het blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is een loog en het blied een loog. Het is nog niet zo stier. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer toch komt de lege wel. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer de lege wel. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer toch komt de lege wel. Het nog niet zo schuppen wel. Dan weer de lege wel. Het jaar dat horen en ik vond het kalm ziet. Dat het niet van mij nog eens blonde kind. En wie ik door met heen komt, toen zei het wat is dat? Ik hoop ze in de remmen, want ik hou het wel gehad. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. En alles goed ze maken, kom ik helpen in de gaat. Het middag stond ze kieken, dat hou het niet verlaat. Maar wie ik even bezig was, begon er het geschrei. Dat was ze door in hengers, is geen ontroet met de prei. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. Dat voelt zich ook niet op de dag, ik moet geen toer. Vroegen mensen geen lekkers, dat adem zich gevoel. Maar wie ik soms met zin kom en kieken op de dus. Toen zei ik, hey, waar is mijn vlees? Ik zie alleen maar vis. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. Maar wat ik nu wel zag, dat is wat er morgen. Dan had ik het nog niet, voelde zich in bed. Toen dacht ik, dat moet anders. Wie wist wat het is? Van hij ligt het graad, of ze afgevallen is. Los maar, ik wil het niet huren. Los maar, op die moelerij. Hey, los maar, ik wil het niet huren. Los maar,
Lei en Lei van Calhei. Hallo heren. Lekkere set zojuist. Dit gaat bij grote uitzondering even in het Nederlands, althans het Hoensbroeks Nederlands, want ik praat geen dialect en deze heren praten dat normaal gesproken wel. Op eentje na geloof ik, maar dat gaan we niet zeggen. Daarvoor heb ik even iets opgeschreven. Het is hel, het deed een beetje ping en soms ook niet, maar de kenster wel met lachen. Dat staat op jullie website en dat zou jullie motto zijn een beetje. Dat is verzonnen voor ons. Ja. Volgens mij wordt die idee, of niet? Mijn idee. Nou ja, het is niet alleen maar onderbroekenloon, er zit ook vaak diepere betekenissen. Ja, herkenbare zaken uit het leven. Ja, dat las ik ergens. Ja, dus oorspronkelijk een keer begonnen met de naam Lei van Calhei. Ja, dat is al een rare naam, het komt ergens uit een nummer. Maar wie voor de naam ook gekozen had, voor eigenlijk zeg maar het typetje aangehangen. En het woord een beetje, in het begin ging het hoofdzakelijk over een koelpiet, een kerkhoor. En die kroeg, ja, die maakt het van alles met. En dat was een beetje, waar een hoop van die nummers aan op zijn gehangen. Dus gewoon dagelijkse dingen, leuke en minder leuke dingen, alles wat zo'n beetje gebeurt. En midden is dat concept een klein beetje losgelaten, we gaan ook nog wel het angeren. Maar eigenlijk is de achtergrond van de onderwerp van de teksten is wel nog helemaal hetzelfde. Normaal spelen jullie wat steviger, hè? Ja. Elektrische gitaren. Dit was een semi-akoestische sessie op ons verzoek. Jullie hebben ook een hele nieuwe stevige gitarist erbij. Klopt. Sinds die tijd is het ook wat steviger als daarvoor? Nee. Het is eigenlijk wat dat betreft hetzelfde gebleven. Alleen, ja, kijk, Wouter is natuurlijk een andere gitarist dan Arnold was. Dus hij speelt ook op een iets andere manier. Het klinkt, we zijn nou met hem alles aan het inwerken, het hele repertoire aan het doorspelen. Ik denk dat het qua stevigheid is het hetzelfde. Alleen er veranderen hier en daar wat partijen, omdat we hem natuurlijk zijn eigen ding laten doen. Sommige partijen worden wat anders ingevuld dan dat vroeger was. Maar dat maakt verder niet zoveel uit. Het klinkt, wat dat betreft, klinkt nog steeds hetzelfde. Okay. We zijn in eerste instantie ook bezig met het grootste gedeelte van de oude set, omdat we in ieder geval dan kunnen optreden. En we zijn ondertussen nieuwe nummers aan het bouwen, zodat we hopelijk zo snel mogelijk weer wat kunnen gaan opnemen. Want het wordt tijd voor een nieuwe CD, hoor, mannen. En daar zitten dan dadelijk wat meer invloeden in van onze ja, dat komt, want kijk, Jo is natuurlijk ook een relatief nieuwe invloed. Hij zit wel al veel langer bij de band, maar we hebben in eerste instantie allemaal nummers gemaakt zonder blazers. En in de loop van de tijd is hij erbij gekomen en dan zijn natuurlijk partijen moeten dan veranderen. Dan moet je een instrument invoegen. Jo, ja, die verzint van allerhande trompetpartijen en bugelpartijen die er eerst allemaal niet in zaten. Dus dan krijg je in de loop van de tijd worden de nummers wel anders. Dat is wel, dus hard werken als Lei. Hou op, man. Ja. Hou op. En dat al vanaf 1994? 94 jaar. Ja. En jullie hebben ook een link met de oefenbunker. Jullie repeteren hier? Ja, we hebben boven een lokaal en we zitten hier eigenlijk al... Ja, we zijn Lei sowieso 30 jaar. Lei, we zitten hier al zeker 30 jaar en we zijn allemaal al vanaf het begin bij de oefenbunker verbonden. Ook in andere bandjes eerst gespeeld en ook hier gerepeteerd. Dus ja, het is wel thuisbasis hier, ja. Dat betekent dat jullie volgend jaar dus echt 30 jaar bestaan. Ja, daar zijn we nou ook voorbereidingen voor een treffen. Gaat dat gevierd worden? Dat gaat zeker gevierd. We hebben ons 25-jarig bestaan ook gevierd. Het was een fantastische avond, mag ik toch wel zeggen. En dat gaan we nog een keer doen. We zitten natuurlijk allemaal, worden we een dagje ouder. Ja. Dus je weet nooit hoe lang het nog doorgaat. Dus als er iets te vieren valt... Ja, dan is Lei van de partij. We hebben daar iemand zitten, die meneer, en die heet Long John Silver. En ik wil hem eigenlijk vragen, wat moet je doen om zo'n mooie bijnaam te verdienen, Long John? Gewoon allereerst fan zijn van superhelden en zelf een superheld willen worden. En dit was een unieke gelegenheid eigenlijk. Oké. Nou ja, een superheld binnen Lei van Calhei. Ja, we zijn er trots op, hè. Hou hem in ere. Hey, dank jullie wel en veel plezier nog dit jubileumjaar in de bunker, maar vooral ook volgend jaar, jullie jubileumjaar. Ja, super. Ja. En jullie bedankt dat we hier mochten spelen, we vonden het leuk. Mooi. Goed zo. Dankjewel. Hoi.